De studenten van de masteropleiding in Surinaamse rechten, Education and Research for Sustainable Development van de Antonie Kom Universiteit boycotten de inschrijving en herinschrijving van 31 augustus tot en met 10 september. De studenten zijn het namelijk niet eens met de hoogte van hun collegegeld. De groep vindt de wisselkoers die wordt gebruikt om de Amerikaanse dollarcomponent om te zetten in de Surinaamse munt te hoog. Het komt erop neer dat het collegegeld haast is verdubbeld. De voorzitter van, het universiteitsbestuur, Jack Menke, zegt dat het bestuur de ontevredenheid van de studenten wel kan begrijpen. Maar Menke benadrukt dat er juist niet met een bepaalde koers is gewerkt, maar met het inflatiecijfer van het Algemeen Bureau van de Statistiek. Maar wij hebben toen als medegedeeld dat dus die bedragen voor collegegelden van masterrechten en MERSD, dus die in dollars waren aangegeven en die in 2015 tegen dus die lagere koers in SRD door de studenten zijn betaald, door de collegegelden, dat we daar niet van uitgaan. En, want anders zouden ze nu 7,85 was het vandaag, heb ik begrepen. En dat is bijna 2 maal moeten betalen. En dan zou je daar bovenop nog moeten zetten de inflatie. Toch, die is zo 63%. Dus dan kom je, zou je als die opleiding in 2015, 5.025 had gekost, dan zou het dus bijna 10.000 plus nog 60% inflatie, dus weet je, pakweg 12.000, 13.000 moeten kosten. We hebben dus dat niet gedaan. We zijn gegaan naar een, wat we noemen, een bare minimum. We hebben gezegd, we gebruiken niet de koers van nu. Dat bedrag van 5.025 voor masterrechten, daar gaan we van uit. Het enige wat we erbij zetten is inflatie. En dat is 63%. Menke geeft aan dat de studenten zich slechts focussen op het onderwijsgedeelte van de opleiding. De opleiding bestaat echter uit 3 poten, te weten onderzoek, onderwijs en dienstverlening. Daarom komt de universiteit er helaas niet onderuit om haar prijzen aan te passen, zegt hij. Het is een onderneming, dus je moet het draaien. Je moet het draaiende houden vanaf elektra, auto's. Je hebt afschrijving van auto's. Elektriciteit, als je dus naar de technische dienst zou gaan, is ze vragen van wat staat ons te wachten de komende tijd aan. Hoe noem je dat? Vervangingsinvesteringen, val je achterover. Dus je moet eigenlijk de zaak draaiende houden. En wat dit bestuur heeft gezegd, we gaan met dat enorme tekort dat we hebben, gaan we naar een bare minimum om te bezuinigen. In ieder opzicht. En tegelijkertijd gaan we proberen inkomsten te verhogen. Maar dan niet op het gebied van onderwijs zozeer, maar inkomsten door onderzoek en dienstverlening. Want het onderwijs brengt eigenlijk niet hopeloos veel. Op het onderwijs wordt zwaar gesubsidieerd. Dus ook deze opleiding, masterrechten, dus met die kleine verhoging, wat voor een heleboel studenten dus heel veel betekent, dat is eigenlijk nog steeds een gesubsidieerde opleiding. De voorzitter van het bestuur van de Antonie Kom Universiteit, Jack Menke. Hij sprak over de kwestie van de ontevreden studenten van de masteropleidingen Surinaams Recht en Education and Research for Sustainable Development.